Het plaknameboert is de enige stille tjoege van het postcode loterijfeest van Aron Vreed. De rest is verder waarom in Eerstermaar. De initiatiefnemers van het fonds hopen dat winnende dwarpsgenoten een bijdrage eraan willen. Hiermee stiepen ze dan oren inwoners die het minder yield hebben en een extra boezentje goed broeken kennen. De meeste Eerstermaarders vinden het een goed plan. Ik vind het een geweldig idee. Als de mensen dit inderdaad die prijzen nou ik maar een beetje flauw ben dat ze wat jaan willen. Maar dat ik wil zeggen, dit wat haar, nou, met altijd meer ben, die willen niks missen. Maar nee, het idee vind ik prachtig. Want er ben natuurlijk ook een die het heel krap had. Als dat heel goed gebeurt, lijkt het me een hele zware, moeilijke opgave. Maar als dat slaagt, als het ergens slaagt het in Eerstermaar. Ik vind op zich het initiatief het wel goed. En als het vorm krijgt en het fietsie plak wordt, dan stel ik daar wel achter jou. De aannemende beschermheer van het Eerstermaarder fonds is burgemeester Jeroen Gebben van Tietjerkstradiel. Hij is grutsk op het initiatief. Als initiatief vanuit de winnaars is het natuurlijk geweldig. Mensen die zeggen van wij zijn bereid om een deel van uw prijs om die zeg maar, beschikbaar te stellen om gewoon die wat minder breed te hebben. Dat is natuurlijk magnifiek. Hoe het fonds de krekt komt uit te zien, zal de komende tijd bepaald worden.